Welkom bij Creatief Kliederen met meester Sander. Vandaag gaan we een regenboog in de wolken schilderen. Begin met het tekenen van de wolken. Teken dan de regenboog. Begin met het schilderen van de lucht. Gebruik veel water. Schilder nu de wolken. En gebruik hiervoor net een andere kleur dan de kleur van de lucht. Heb je te veel verf gebruikt, dan dep je dat eventjes met een keukenpapiertje weg. Begin nu met het schilderen van de kleuren van de regenboog. Let erop dat iedere kleur droog is voordat je verder gaat met een volgende. Anders mengen de kleuren. Werk eventueel nog wat stukjes bij en klaar is je regenboogschilderij. Veel plezier en tot de volgende keer. Vond je deze opdracht leuk? Like en abonneer je dan.